Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds. Al ruim 30 jaar geleden stond Venray in het teken van de Kennedy-mars. Deze populaire wandeltocht werd vernoemd naar de Amerikaanse president John F. Kennedy. De Kennedy-mars is een wandeltocht van 80 kilometer en dient binnen 20 uur te worden afgelegd. Vandaar dat de wandelaars 's avonds starten, de nacht doorlopen en de volgende dag weer finishen in Venray. De Kennedy-mars is naast de fysieke vooral ook een heel erg mentale uitdaging. Kijkt u mee naar 1989, de 6e editie van de Venrayse Kennedy-mars. Zaterdagmorgen 27 mei 1989, een nog verlaten Schouwburgplein in Venray. Vrijwilligers zijn druk aan het werk om alles in gereedheid te brengen voor de 6e Kennedy-mars. De geluidsinstallatie wordt geïnstalleerd en voor alle deelnemers worden lunchpakketten gemaakt. Computers worden voor gebruik gereed gemaakt. Hierin worden alle gegevens van de deelnemers geregistreerd. Rond 12 uur staat Bert Linders aan de start. Hij gaat proberen de 6e Kennedy-mars al rennend af te leggen voor een goed doel. In de namiddag komen de eerste wandelaars zich laten registreren. Terwijl het al wat drukker wordt op het Schouwburgplein, nadert Bert Linders in een rap tempo de finish in Venray. Nog snel melden zich de laatste deelnemers aan. De meesten zijn zich dan al aan het voorbereiden, ieder op een eigen manier. Bert Linders is inmiddels gearriveerd in het centrum van Venray, waar hij samen met zijn zoon enthousiast begroet wordt. Fantastisch, dames en heren. Geef hem een geweldig applaus, nog een keer. Rond 10 uur staan er ruim 1200 deelnemers klaar voor de start. De organisatie hoopte op meer. Toch is voorzitter Stef Peters tevreden. We zijn altijd tevreden. Als ik hier zie wat hier allemaal afspeelt. Als ik zie wat zich allemaal afspeelt, wat de publieke belangstelling en de enthousiaste wandelaars, dan kan het eigenlijk al niet meer fout komen. En mevrouw Hopperijs gaat nu aftellen, vervolgens schieten en dan mogen jullie weg. Op uw plaatsen. Klaar. Hele meute ongeveer. Na een wandeling door Venray passeren de wandelaars de eerste controlepost op het Schouwburgplein. Die stopt dus ook hier op die appels. Dan zien we bij die nemen de grote landen. Lekker soepappel. Zij draaien met de kwaliteit. De koning gelijke marine. De broederlijk.
Onder de klanken van de plaatselijke Joekskapel arriveren de wandelaars na 18 kilometer bij controlepost Merselo. Het is er gezellig en druk. Voor de wandelaars is het echter stempelen, wat drinken om daarna weer in de duisternis te verdwijnen. De eerste wandelaar bevindt zich dan al tussen IJsselstein en Heide. Na 22,8 kilometer controlepost Vredepeel. Veel deelnemers zijn dan al gepasseerd. De mensen van het Rode Kruis behandelen hier de eerste blessures en blaren. Enkele wandelaars vinden hier al hun Waterloo. De eerste loper meldt zich dan al bij controlepost Heide. Bij controlepost IJsselstein, na ruim 28 kilometer, krijgen de wandelaars drinken en koek. Ook hier weer een gezellige drukte. Nog steeds zijn de wandelaars goed gemotiveerd. Menige wandelaar neemt even rust of laat zich verzorgen. Bij controlepost Heide wordt het na 34 kilometer plotseling druk. Ook hier is weer gezorgd voor warme thee. Na ruim 40 kilometer zijn de wandelaars controlepost Leunen gepasseerd en trekt men onder de opkomende zon door het Leunse landschap naar Veulen.
controlepost Veulen is voor velen een breekpunt in de lange tocht. De mensen van het Rode Kruis en masseurs komen hier handen tekort om de vele pijntjes en blessures te verhelpen. In de plaatselijke feestzaal worden de eerder gemaakte lunchpakketten verstrekt en genuttigd. Hierna gaat de tocht richting Kasteraai. Een minuut of 8:07. En Vroeg in de morgen meldt zich de eerste wandelaar bij de finish in Venray. Dan hier al heel vroeg de Venrose keier betreed. Een applaus van het opgetrommeld publiek, want zoveel staan er natuurlijk nog niet. Felicitaties van de heer Buys. Dit is een beetje een commentaar wat op het biljarten ligt, maar we mogen niet al te hard praten, want dan wordt iedereen wakker natuurlijk. We hebben ook dit jaar een kleinigheid als aandenken. Vorig jaar hebben we het ook gedaan. We proberen elke keer toch wel iets nieuws te pakken. Nou, dat is wel heel mooi. Kennedy Mars 80 kilometer Venray in 1989. Ik hoop dat je het leuk vindt. Ja, dat vind ik heel mooi zoiets. Ja. Dat is als aandenken aan deze Kennedy Mars hier weer. Dank u wel. Nou, hartelijk bedankt. En dan uiteraard de bloemen erbij. En de medaille hebben we die al? Ja, die heb ik al in. Jawel. Oké, ik zou zeggen bedankt. Heel veel succes verder nog. Ik hoop voor je weer terug te zien hier. Dat hoop ik zelf ook. Ja. Oké, bedankt hè. Ja. Zeg maar, moet ik toch verder wat er nou voor lol aan is om als eerste nog binnen te komen? Ja, er is verder, ja, wat is er nou voor lol en dat is gewoon voor mijn eigen dus. Voor uw eigen? Ja. Ja, want als je zo door Venray liet crossen, is dat natuurlijk nou niet direct volle kreeën dik. Wat? Nee, maar ik vind dat voor mijn eigen we hebben een bezigheid eraan. Ja, ik vind dat zelf toch wel mooi dan. We zien hier dat het onderhand met de 6e Kennedy Mars al zo'n afgezegde zaak werd dat zelfs de aspergestekers er nog niet van opkeken. En hier komt een hele meute aan. Dat zijn de zogenaamde doeven. Die hebben zich bij elkaar gegroepeerd. De ene nog witter als de andere. Goedemorgen. Marcel zie ik daar. We lopen er heel even naartoe. Lukt het nog? Jazeker. Ja, zeker. Het werd makkelijk 80 hoor. Werd het een makkie? Oh, ja, nee. Makkie, het is een lange weg. Dit is een verschrikkelijk stuk. Hoor. Dit is de langste weg. Ja? Nee, klein stukje dan. Klein stukje stilstaan. Zeg, wou je echt ophouden dan? Ja. Ja, waar? In Kasteraai? Nee. Of nu ja. al? Nou, heb je het zo moeilijk? Al, Wat zijn de problemen? Oh, gewoon pijn. En ja, ik loop wel verder, want anders... Ja, wel. Kijk, dit is de Kastelse toren. We zien er op het eind van de Lollebeekweg. De Lollebeekweg, dat ellendige stuk van het vuilende Kastelen. Te vergelijken ongeveer met de hel. Als ze hier aankomen, dan zien ze weer in de bewoonde wereld. En we hebben onderweg de snoetjes gezien. Strak gespannen. Het burken nader als het lachen. En ik weet op het moment ben ik een beetje de weg kwijt. En ik ga hier aan iemand vragen, waar zitten we hier eigenlijk? In Oerlo. Hier zitten we in Oelderen. En een van de 10 kerkdorpen van Venray. En hier werden we onthaald op een prettig muziekje van de Kelderband. De Kelderband hier in het plaatselijke stadje hier. En we gaan weer de kerktoren filmen voor de zoveelste keer vandaag. We kunnen net niet zien hoe laat het is. Ja, en alsof het afgesproken is, iedere keer als er weer zo'n zwerm van die wandelaars aankomen, dan begint die Kelderband weer te spelen. Dan blazen regen weer de longen uit het lief.
En dat beurt echt op. Ik voel het aan mezelf. Ik ga even meer nog een klein beetje slopen, maar dat is nou helemaal weg. Zie maar dat die wandelaars zelf er niet zo van kunnen genieten. En we lopen hier nou naar de kroon toe. Om te kijken wat hier te halen valt. Geen lauwentieën, alleen maar een stempel. Ook de eerste vrouwelijke deelnemer en Piet Voesten hebben de 80 kilometer in een rap tempo afgelegd. Als eerste weer. Maas 1989 Venray. Mooie aandenkers, ik vond het allemaal leuk geweest. Hier ben ik begonnen met de eerste Kennedy-mars. Ja? 5 jaar geleden. Wandelaars op weg naar controlepost Wansum. Voor menig een begint de vermoeidheid zich na 58 kilometer af te tekenen. Op weg naar controlepost Geisteren. Genietend van het mooie weer en de natuur zijn de wandelaars op weg naar Oostrum. Menig wandelaar heeft support van familie of vrienden. Maar toch wordt het voor sommigen een moeizame lijdensweg. Na 64 kilometer bereiken de wandelaars controlepost Oostrum. Ook hier gezellige muziek en verfrissing. Bij controlepost Halfweg is het rustig. De wandelaars liggen ver uit elkaar. Aan de finish worden dan al de binnenkomende wandelaars begroet. Tussen Oostrum en Smakt bevinden zich echter nog veel wandelaars. In de straten van Venray wordt het steeds drukker. Niet alleen van wandelaars, maar ook met supporters en familie. Iedereen begroet zijn of haar favoriet op eigen manier. Op weg naar de Smakt worstelt zich nog menig wandelaar voort. Dit deel van de route kreeg al snel de naam de Hel van het Noorden. Bij de voorlaatste controlepost in Smakt is het bijzonder druk. Vanaf hier beginnen de wandelaars aan de laatste kilometers naar de finish in Venray. In de namiddag heerst er op en rond het Schouwburgplein een gezellige sfeer. Er is veel publiek op de been. De wandelaars worden door een haag van mensen naar de finish geleid.
Na 80 kilometer wandelen geniet menige deelnemer van een welverdiend drankje in de feesttent. Maar afzien hoort ook bij de Kennedy Mars. Gelukkig komen de meeste wandelaars redelijk gezond en goed gemutst aan bij de finish. Iedereen wordt met luid applaus ontvangen en begroet voor de geleverde prestatie. Alle blessures, doe het best gaan, kom binnen. Ik wil hier even wat zeggen. Hij is doorgelopen. Komt aan het einde. En hij is 80 kilometer vol. Je wacht ook de eerste den buiken binnenkwam. Wel echt, ook belachelijk. Dat geeft toch niks? Hoe is het verder nou? Heerlijk. Nou gaat het alweer. Ja? Straks was het slecht en toe, jong. Ik dacht dat ik doe het ging. Joken is ook binnenhast. En voor degenen die zich afvragen waarom Bert en ik dat nou moeten zien, die... Deze krachties, wandelaars nog uit. Maar hier werkt de wet van de zwaartekracht wel erg duidelijk door. Ja. Dan is het nog wachten op de laatste wandelaar, Anton van Oefelt, die begeleid wordt door zijn ouders en mensen van het Rode Kruis. Uiteindelijk zal ook Anton onder luid applaus nog net voor 6 uur de finish bereiken. Die komen dan een allerlaatste medaille aan het uitreiken aan Anton van Oefelt. U meer hoor. Deze Kennedy Mars tot een waardig einde te brengen. Ik heb het gezien vanmorgen. Ik heb het gezien hoe er gezwet werd. Ik heb het gezien hoe ze stonden te brullen. Ik ga jullie, maar doorgaan. En uiteindelijk hebben we getuigen mogen zien met z'n allen dat ze toch aan zijn gekomen. En dat is de Kennedy Mars. En dat heeft Kennedy ook bedoeld. Daardoor tot het bittere eind. En dat ga ik nou nog even doen. Ik ga je afsluiten. Namens mijn collega Bert bedankt en dan duik ik nou de tent in voor nog een lekker pot bier. Ik dank u Venray, ik dank jullie allemaal. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds.